Jouw stem is aardig te lonen aan. Nee. Ik hier oor verwachten, maar ja, doe maar. Wat vind je van die grote klap die de partij kregen had? Ja, dat is net best. Maar ja, wat moet je dan aan? Zelfs in Jobbegeer ben ze wat dat onbelangrijk wat oorjekken, denk ik, joh. Ja. Ja, dat kan je voortdurend merken aan. Fokje, de verkiezings, wie die nou van de Moon en Joert ik het peteer van de dij in de kapsalon? Ja, toch wel. Ja. Van de morgen wel en volgens mij deze hele week eigenlijk wel. Wel vooral de discussie had mensen gong stem, ja of nee. Hoe ik het een beetje jet heb, ik weet natuurlijk net van iedereen al hun stemmen en dat hoeft ik net. Maar ik denk wel dat er een verschoning in West is, ja. In het verleden werd dat de Partij van de Arbeid de partij die is eigenlijk voortvagen. Nou, ik denk dat ze een 3/4 van de stemmen verlend binnen in dit stembureau. Ik ben tevreden. Ja, absoluut. Waarom? Omdat ik bij mij gestemd heb. Meneer, ging je van de Moon wat een kater naar de verkiezingsuitslag? Ja, wel een beetje. Ja. Maar mijn partij had verlen. Ik ben wel een beetje teleurgesteld. Ze had wel mij uit de crisis helpen en nu willen ze afstraft. Zie je nooit bij de VVD regeren moeten. En er had de volle spanning in de Partij van de Arbeid West.